Jimwollet van Captain Bray, zij zeilt op de kele mee. Een piratenwief, het als een steen, bloed en een steen, ze is gemeen. Ahoy, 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 het is de kele mee. Ahoy, ahoy, de duivel vaart door de zee. Is veilig van haar, werd zij verschijnt, dreigt gevaar. De rapste, de grootste, kan net wel eens zin, geen enkele man die haar onken. Ahoy, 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 het is de kele mee. Ahoy, ahoy, de duivel vaart door de zee. Ahoy, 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 het is de kele mee. Ahoy, ahoy, de duivel vaart door de zee. De duivel vaart door de zee. Trossen los, maten! Alle hands op dek! Ik mag je wat vertellen. Wat een neer je er jet had. Wat vader de Safir is. Wat was er een meisje? Waar is haar huis? Omheeg! Omheeg, je bestelt je dekzwabbers! Hijs de zeilen! Klim omheeg in het wand! Hey! Go daar! Naar voren uit Fakta! Pas maar op, stel eens je lang ratten. Er zijn piraten in deze waters. Dus, broekschieters, bril maar onder dek. Gaat het roerjacht! Koers zuid-zuidwest! 220 graden! Gaat haar in de wind! Gaat haar in de wind! Welkom aan boord, je hebt zelfs je laarratten! Welkom aan boord! Van dek naar dek, licht het anker, wogel aan boord, krassen los de ziel. Licht het anker, maatjes, de ziel door de brand. Schormen aan de touw en je leest die dus je rot. Licht het anker, maten, het is niet er wij nog in. Viel de wind en horen weet de roer en ohne steen. Licht het anker, wogel aan boord, schormen en droog het gevaar. Licht het anker, wogel aan boord, schalk je droog het waar. Ziel de naam aan de Alaska, naar het witte strand. We lezen Ollie Willems en het beesten op het land. De wacht is goud en zilver en volle onbegrip. We hijsen de piratenvlag en het hele schip. Licht het anker, welkom aan boord, troosten wij en dood en stip. Licht het anker, welkom aan boord, rassen los in. Licht het anker, welkom aan boord, troosten wij en dood en stip. Licht het anker, welkom aan boord, rassen los in. Licht het anker, welkom aan boord, troosten wij en dood en stip. Licht het anker, welkom aan boord, rassen los in. De koers is en is die boot, het anker is in zee. De kust van Napel is de grote
Piraten! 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 Volker, wat is het te raden? Kapitein Bok, er zijn piraten op bakboord. Er zijn piraten. Maar ik zie geen piraten. Nee, om bakboord. Oh, piraten, ben ik piraten. Dat zei ik dus, piraten. Oh, bemoeien in de kanon en in de wapens. Gooi je de roer op. Oh, Volker, just er net aan de piraten omkomen. Ja, dat zeg ik. Dat heb ik zelf van Dutsen. Meer ziel erbij. Kleermaatje moest achtergaan. Volker, we wachten nou nog op avanceren wordt. Ze binnen vet. Binnen die piraten, wat? En die piraten, de bemanning is vet. Wat? Is de bemanning wat? Ze binnen op boord sprong naar de piraten. Ik zeg. Oeh, boodsprong. Waarom? Wat een soortje lefferts. Als ik die hier nog eens in handen krijg, dan zeg ze. Wat ben er nog wel aan boord? Nou, Jo en ik en dus. Ja, en nu zijn rieke passagiers. Maar wat ben er nou nog meer? Nou, de kok en de stewardmaat en de gevangen niet opsluiten zitten in het veronder. Ik begrijp het. Hel de gevangen uit het veronder en breng ze hier aan dek. Wij zijn nederig hier aan boord. Wij met de beziekje om te ontkomen. Ja, wat is er nou weer? Jo had ik haar van het veronder. Oh ja. Nou, hel je ze voort dadelijk op. Wat is er te raden? Wie hebben nou je loeren? Er zijn piraten op bakboord. Piraten? Nee, bakboord. Oh! En de bemanning is op boord hit. Oerboord! Oh, help! Volkert, hoor op. Nu maak ik zelfs niet in de stuur. Hel je de gevangen nou maar op. Wij zijn nederig hier aan dek. Is dat weer? Binnen er piraten op bakboord? Piraten? Wat hadden leven, dat moet zo spannend wezen. Het entry van Scape met avonturen en... De gevjochten? Toen nog, Famke. Een piraat is net meer dan een gewone burger die het vier onder u staan libbet. Maar ik wil dat ik piraat wie. Net één wou piraat wezen. Boppen dat. Geen vrouw geen piraat wezen. Famke dochs. Houd op. Kapitein Bok, wat ben je van doel om deze piratentje in te houden? Oh, we halen alles in de hand, mevrouw Lodewijks. Maar de bemanning is op boord sprong. De nieuwe bemanning kan elk moment op dek komen. Jo bedoelen de gevangenen die in het veronder op sletten zitten? Ga geen nood, mevrouw Lodewijks. Waarom ga je met daarom naar je hutte? Dan zorgen wij dat alles regelen. En hoe denk je dat regelen, wie is er net eens een fatsoenlijke bemanning is? Het zijn sterke mannen die als ze op dek komen. Met harten erbij zullen de piraten geen kans met je tjenus. Daar ben je zo. Hé, wat is hier ons notje? Dan had je me wekker maken. Als je als in dood. Had er zijn knipperken aan het haar? Dit Somalië, maar de piraten zijn horen. Ze kennen deze lege vrouwen zijn horen. Wat is dat je volle waai? Er zijn piraten op bakboord. Oeh. Nee, bakboord. Oh. Tje, daar heb ik een studie van maken. Van de piraten die in deze wetters varen. Welke piratenkapitein is haar leerder? Zo maar. Oh. Dat is de vlag van kapitein Bree. Kapitein Bree? Ze zeggen dat het de wildste piraat binnen die op de oceaan omzwalkje. Het is een minneklik, alle jaren stuk voor stuk, over maat, zien en inge meer. Het is een minneklik,
Alle jaren stuk voor stuk, zoen haar en verkeerd je voor een stien. Het is een minneklik, alle jaren stuk voor stuk. Woest maar baas, smarrig poppendat. Smarrig poppendat. Het is een minneklik, alle jaren stuk voor stuk. Wij zijn verschillen jou dit angst en schrik. Hoe maakt het nou? Wat geeft het aan? Waarom zoenen wij zo net verslaan? Is er een plan? Och, beste man, houd mij niet in, ik jou net aan. Het is een minneklik, alle jaren stuk voor stuk. Leeg en heftig, ze benen ons aan boord. Ze benen ons aan boord. Het is een minneklik, alle jaren stuk voor stuk. Ik zou ze graag geriepen bij Harenstrand. Een mes op die kiel, hing het in de mest. Als voor de haaien, het is mij wel best. Wees net zo braaf, ze verkepen die als slaaf. Ik denk dat ik maar rap op draf. Het is een minneklik, alle jaren stuk voor stuk. akelijk, vreselijk, handig mij het zwoer. Handig mij het zwoer. Het is een minneklik, alle jaren stuk voor stuk. Scorrie, Morrie, ze ben spieker, hup. Het is een minneklik, alle jaren stuk voor stuk. Rovers, maarders, in en ingemeen. Het is een minneklik, alle jaren stuk voor stuk. Wat jou betekent je ze meteen. Het is een minneklik, alle jaren stuk voor stuk. Woest, barbaar, smarrig poppendat. Smarrig poppendat. Het is een minneklik, alle jaren stuk voor stuk. Mij meermaal redden wij het best. Dan volgen ze graag in de sjen, boppen in het nest. Als ik begrepen moet van wat jou eens vertellen, zou ik aanzien een slaaf aan een oor wezen? Nou, nee, net voor ten dadelijks. Pas het zijn piraatvriendelijke haven online hebben. Tje, de mooie, die meisjes ze op slag deed. Ja. Ja, als ze smitten ze boord, dat doen ze ik graag. Dan moeten ze over de planken rennen en plons, zwemmen met de haaien. Oerpoort? Jo bedoelen in het water? Witte skippelijk stiert haast vast dat je ook daarin beland als je op boord wordt worden. Net bang wezen, Samuel, maar ik red er wel mij. Ben je er wist van dat alle mannen oerboord gooit huren terug die vreselijke barbaarse piraten als zij dit schip inter, ja? Ja, daar ben ik wist van. Oh, Samuel, toch zo ziek worden van het koude zeewater. Oh, professor Kooijmans, je moet alle waar dwan dat mijn mooikesisser aan dit agrieselijke voorstel ontkomt. Jo mooikesisser? Ja. Oh, jouw neef. Ja, spietig. Feitelijk hier hij jouw nichtje wezen moet. Dan hier net met de haaien zwemmen hoeft. Dat is het. Julia, ik heb een idee. Haal je een van die jurken en een moeds of zo voor Samuel. Als wij hem als Famke verklaaien, zullen die piraten denken dat er een Famke is. Een jurk? Ja, ik doe ook een jurk aan. Samuel, past het in een jurk van mij, Moike? Hier zal een jurk van jou aan moeten. Ja, bespaar je die de moeite? Dat is echt net nodig. Of, zwemt even mij de haaien. Ik denk dat die roze jurk me heel goed staan zal. Kom. Julia, denk erom. Net mijn mooiste jurk. Ach, wat sis ik nou. Al mijn jurken binnen mooi. Het zal net nedig wezen. Kapitein Bok en zijn bemanning zullen die vrede piraten zonder miskeren. Oh ja, de bemanning. Dat zou wel eens een liets probleempje aankennen. Liets probleempje? Dit is alles wat er van de bemanning overbleven is. De oren binnen, overboordsprong. Dit is de bemanning? Zij moet dus beschermen in die vrede piraten? Ik ben er bang voor. Boodsmitten worden zo. Oh, je moet er wat waan. Je moet er haar een zin houden. Dat is wel even slikken, hè? Oh, ik ben maar een eenvoudig witte skipper. Volkert, brek de wapenkist niet en zorg je dat iedereen een wapen krijgt. Maar, Malje, ben ik gevangenen. Geen soldaten. We zijn verleden. Ha geen noord, mevrouw Lorewijks. Wees net benauwd. Wij jou is net zonder te vjochtje oor. Mijn bemanning en ik zullen vjochtje onder de eerste man.
Geen piraat zal van u winnen. Wij zullen net zonder strijd beliezen. Breng de gevangenen hier. Wat zijn Jos en Isaac weer op Jan, kapitein Bok? Maar dit ben hier dan de piraten. Dit binnen vrouwen. Van harte. Ik ben een Israël gevangen voor de piraten weer van kapitein Breng. Ahoy ratten, gee wij. Houd die klepstief dicht, ons praat die gat die nicht. Wij willen het zilver en het goud en de schatkist graag. Alle juwelen, diamanten, het is net de vraag. Hoera, José, zong mama is mijn. Hoera, José, het opkomstcomité. Hoera, José, zong mama is mijn. De wilde bemanning van de zeepiraten die van kapitein Breng. En als er dan een schip gaat, dan hijsen wij uw slag. Weet jij eens op, iedereen schip is dan de dag. Schut in de hand, springen wij op het dek. We verdelen de buitenzielen bot, oh wij bent te gek. Hoera, José, zong mama is mijn. Hoera, José, het opkomstcomité. Hoera, José, zong mama is mijn. De wilde bemanning van de zeepiraten die van kapitein Breng. Net jaren dan dat we erbij voelen. En als ze zijn terug in moet, dan stekst er maar een dekzwabber in de moelen. Wij rotten nog de wil, kapitein. Mij heel volle wil. Weer manieren. En binnen nog overeet. We gaan een skate on je in en litten graag skate. En wij stonken weer eens bargen en is klein met onheim. Maar dit is de piraten wie we aan de Jim verslaan. Stief dicht, als patikast die nicht. Wij willen het zilver en het goud en de schatkist graag. Alle juwelen die je hangt, het is net een vraag. Hoera, José, zong mama is mijn. Hoera, José, het opkomstcomité. Hoera, José, zong mama is mijn. De wilde bemanning van de zeepiraten die van kapitein Breng. De wilde bemanning van de zeepiraten weer van kapitein Breng. Neem me net PA, maar dan haast die zwet vallen liggen. Nee, dat is voor die. Ach, jee. Toch net zo nodig doen, is voor die. Ja, wat kost nou? Bauk.
Wacht even, kapitein roept. Bouk, wij zijn piraten. Wij moeten juist wapens aannemen. Net waarom, Jaan? Nou, toe. Wie ik ben vergeten, hè? Stom van mij nog. Kom op! Als je een vrouw bent, waarom je zo dat van bouw? Nou, als je iets van Bouk hebt, maar goed bij jou in de keuken te komen. Jouw naam is Bouk. Sorry, hè? Ja, kom op. Ja, goed zo. Ik eis je dat deze vrouwje op slag dit schip verlaten. Oh, die er dood. Oh, de tangen. Nou moet het net melden. Ga je wel voor het verstandje in waar je het ha? Haha, nou ja, best wel. Zie degene die het mee zou brengen zelf op de slavenmerk. Wat ze per kilo betalen. Maar ik jou op de hechte brengen van het feit dat ik de vrouw ben van de Hollandse gouverneur. Kon je het hier net weer? Ekko wie en jou de vrouw van de sheik van Bagdad. Gaatske, neem Saapke mijn onder en zorg dat er nog wons binnen. Hey. Ai, kapitein. Ik zal even onder een sjen of ik wat we kennen. Goed. Ja, ik zou net weten wat, maar we komen wel wat zin. En dan kom ik dat voort dadelijk vertellen. Ja, best kom wel. op. Ja, kom. Ja, oh, ik wist zo blij bij dit putje. Dus ik zal Mij even de onder onder om te een zetten. Gaatske. Ja, ai, kapitein, kom op. Dus gaan zien of ik wat vinden. Neem je net door, kapitein Piraat. Het is kapitein Bree, tutte. Kapitein Bree, vanzelfs. Denk je ook, kapitein Bree, dat ik mij mij ken als piraat? Zo was piraat worden. Julia, wat zei je dan nou? Dus dat was mij eens mij. Als piraat. Ja, heel graag. Ik wil liek als jou worden. Liek als mij, dat was liek als mij worden. Dus als ik het goed begreep, was wilst du riek en bedoeld best, maar is mij ziel als piraat. Van meesten zoals Jimmer binnen wij scoren. Het leegste van het leegste. Nog leger dan de beste. Maar je blijft eens voor spannender dat voor mij. Ik mag me de hele tijd gedragen en zo'n grote jurk om haar, maar dan zijn we allemaal alle willen haar. Julia had voort en dadelijk op mij dit onzinnige praat. Een dame jeet net. Wat kerst er zo, Famke? Ja, wat kerst of wat de bemanning net ken of nee, dat gaat. Nou, ik ken borduren. Ja, ik ken een kleermeidje en misschien gaan we naar je vlaggen neder. Er is niet mis maar uw kleen. Dit is goed voor het moraal. Wist kapitein, het zou weer wel mooi wezen als er niet bij kwam. Binnen putjes genoeg. Dan moest je eerst maar eens een bewijzen, Famke. Als er bij de piraten wieven worst. Dit is geen kattendrek. Als dat maar wat snotje haast. Ik zou mijn uiterste best doen om dat te bewijzen. Nou, had het smaakste putje was maar betinken kerst. Zullen we daar nog wel verder? Ik? Ja, ik zou net weten wie dat beter betinken ken als dat. Wist er meer wat voor smarige putjes als toen waar moesten stoestje correct aan boord wierders. Ken ik dat nou vergeten? Gadverdamme, wat weer dat smarrig en koolwerk. Onzin. Dat beetje vogelstroom van dek. Dat beetje vogelstroom? Dat weer zeevogelstroom van de laatste zie je niet, hè? Deze twaard zit onder de kapitein. Daarom maar zit je met kapitein nog wel. Nou zo, eerst had Saapke de kok van. Die zit in het kambuis. Goed in. En daarna heb ik deze jiffel. Toen hebben ze naar bottendagen.
En je bent ze. Ja, goed in Gaatske. Ja, jongens, geweldig, hè. Nou, zo. En ik wie zat niet met het puntje, hè. Gaatske, Want genoeg. Saken, jongens, die koer dat zak geweldig, hè. Saken, die hier saken. Gaatske, genoeg. Nou, ja, zus. Ja. Hallo. En wat hebben we hier voor scheepsrot? Neem ik je rot. Of ik zwab dit heel weg met jou. Pas maar op, kapitein, aan je er op die liedste jetsysteem. Ik ga je waskoren. Dame, hoor op. Hoor nou op. Ze smieten ze die overboord, zonder die tevreden zo'n zwemmerkist. Ik ben net benauwd voor vrouwen. Het schijnt niet scherp in, hè? En waar hebben je? Ik ben de Zweedse kuk. Hé? Ja, wat zei er? Ik ben de Zweedse keuk. Ja, in piratentaal graag. Ik ben de Zweedse kok. Die de appelskilt en de bananenkleermaker en die de jabbelskleermaker en de jabbelskleermaker en de samriet en nou ja, sis. En jij bent de kapitein van dit schip? Ik ben kapitein ook. En waar is jouw bemanning, kapitein? Mijn bemanning? Ik ben bang dat hij nou een zwemwedstrijd houdt. Hè? Domie is dat. Dit? Die bemanning is? Dit hier is mijn bemanning. Maar, wat jij moet wat soortje, hè? Kapitein Bob. Ben je nog vandoor wat je in deze piraten te dwaan? Want ik ben, met een skippelijk jongen, genetisch, biologisch verantwoorde kwad zijn vrouwen. Wat? Ja! Kwad zijn vrouwen, juist. Vrouwen binnen vaak beter als mannen. Ja! En om dat te bewijzen, selectief versnijden. Ja! Oh, smieten. Ik zet die kooit zien, hoor je? Ik zet die door dat planken, ja! Oh, dat praat. Ik raad je er heel raar van. Wat? Wij moeten leren om in vrede met elkaar te worden. Heerkes. Marije. Wij kennen geen echte piraten wezen. Als wij ons gevangen net in de olie gooien. Hoe de planken laten rennen. Op de kieltros. Maar dat jij er dan dat we ze beroofd hebben zelfs. Juist. Ja. Dus, dan moest nogal het een en al leren met dat praat van die gewerkje en hoe vrede. Denk alleen nog maar om raven en om plunderen. Nou, ik zal het beziekje. Maar... Kapitein. Daar is de schatkisten. Met de goud en juweel. Schatkisten? Maar wij hebben geen goud en juweel aan boord. Alleen nog maar passagiers. Alleen nog maar passagiers? Doe bedoelst dat dit die vracht is? Dit hier is mijn vracht. Wat? Dat is ja niks. Nou, dat zal ik wel net vol brengen op de slavenmerk. Oh, wat hè? Ik denk dat het haast heel op taal is, maar dat moest dit nog zien. Lukt me maar recht. Hé? Skokelski. Let mijn nichtje maar rest. Zoals je me zag, is er jeekje een schatkist aan boord. En zoals je me niet correct als zij, dan brengen wij net volop op de merk. Ik eis je dat je hem nou op slag dit schip verlitten. Wij verlitten dit schip. Als wij je kleer binnen. Ja, en om die tijd zullen wij winnen. De planken! Ja! Net zo rennen over de planken! Ja! Zo! Ja! Dat is net simpel. Ik bedoel, het is er heel eind onderen. Denk maar dat ze een bad nemen. Ja! Maar, kunnen we de molen net voor uzelf houden? Allereerst, de lekkerste vanzelf. Ach nee, Mali is ons net als ellende. Ja. Hoor je vaak zo'n mooie show? Ja, elke keer wij schip enteren gaan. Oh, ik wist dat het spannend was. Zo. Mike riep de planken, jij? Julia, schandelijk. Hoe kan Soks nou sissen? Nou, zou het alleen maar doen malen. Dat had neer te krijgen, maar joh.
of met mijn zuske? Denk aan de gevolgen, jonge dame. Oh, Julia. Ik ga niet weten hoe ik wel dieren gaan stoppraten, kindst. Oh, dat vraagt het zo vaker. Ik bedoel, voel je meer Famke? Wat? Zo. Wie zult er uit als eerste hoe de planken? De planken beginnen, dan mag je niet meer los. Dus de eerste vent die omdoet, die zal het eerst door de plank. En hoe moest we dat hebben? Let op je voet staan. Ja. Kom op, keer op je voet staan. Hey, Dode! Keer op je voet staan. Ik weiger je om dit soort spultjes mee te doen. Wat? Ja, zus. Je weet het misschien net, zo'n algehele meerskippelijke intelligentie hier. Maar ik ben een gerespecteerde wetenschapper. Ik was niet eens om zijn onderzoeken. Dit ik publiceer in mijn boeken. Klopt niet, ik ben een slecht in mijn boeken. Als je nou net heel raap dorst wat ik sis, dan zil ik jij op een gerespecteerde wetenschappelijke wijze een houten poot bezwaar je letten. Dit ik nog verript mooi past, is dit. Hey, ze maakt net alleen op je voet staan, maar ze maakt ik mijn horoscoop. Ja. Spuit je maar op. Hey, Jos! Weet je wat nou mooier is? Op in je poot staan, met een hollenskotje en hoe de buikbroek. Nee. Nee. Hey. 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 Net de plank. Kom op. Stek me niet op mijn zus. Hou niet meer op onder mest. Maar alsjeblieft. Net de plank. Ik ben maar niet vorig gedrend die net zwemmen kan. Zwemmen? Wat? Waar beweer jij van? Zijn iemand die net zwemmen? Nou, en dan zeggen ze dat kerels alles beter. Wij kunnen al je zwemmen, hoor, voor je. Nou, zit hem daar, akelige kerel. Vooruit, toe. Nee, stop. Wacht even. Ben je echt een Drent? Ik ben net zo'n Drentse Bartje. Ik kom met boven Smilde. Ik kom niet tassen. Oh, dat sluit niet. Geen eentje lopen. Oh, leven mevrouw de piraat. Red het leven van deze heer met Drent. Ze willen me van zon. Kapitein, alsjeblieft. Spaar je het libber van deze eer met Drent. Hij komt uit de buurt van Assen. Ja, maar... Ach, doe kapitein, alsjeblieft. Nou, wat haast voor een moer? Zil een dekskropje. Nou ja, een dek en ik wil weer een zware broeken. Ik zal ervoor zorgen dat het dek de zoekers cliëntje zoekt. Nou, goed dan, helemaal naar een woord. Kom op. Dan hoeven wij net te zoeken. Tegendankje meer aan. Lid los. Er komt aan ze vandaag nog genoeg west, ja verstharen est. Ja, kapitein, mevrouw, dank u. Zo, genoeg delen voor Joet. Maar ik wil nog weten hoe ik hier op de planken jij je maakt. Dat komt nog wel, Famke. Gaatske, hij de kok hierheen. En de rest nu onder. Goed, Famke. Klaar om dit te bewijzen? Hey. De kok. Godverdamme, wat stonst. Kok, wat is die specialiteit? Mijn Zweedse gehaktballen in tomatensaus met knuffelleuk en scheupels. Nou, wat zei er? Zweedse gehaktballen in tomatensaus met knufleuk en sijpels. In piratentaal graag. Nou, knoflook en siepels en Zweedse gehaktballen zelfs. Nou, let maar een paar van die gehaktballen klaar, maatje.
Merk heb je een vlees voor mijn geheugbeeld. Nou, wat zei er? Meur, ik heb geen vlees voor mijn gehaktbal. In piratentaal graag. Hij had geen vlees van zijn gehaktbal. Oh. Nou, let hem dan wel kleermeidje wat er al had. Hij zal toch gewoon vis hebben? Ja, een ansjovissalade, dat zo heerlijk ijzen. Ansjo wat, hè? Hé, voor het eerst in haar leven had ze neer te zeezelen. Een ansjovissalade, promise. Dat is wat elke piraat graag mij. Doe maar zal een beetje bij de les bloeien, hè? Nou, let hem maar wat kleermeidje wat er al had. Nou goed dan. Let die ansjovissalade maar. En maak ze maar wat te snijden in de keuken. En dan kan bij ze maar wat studeren aan de boordtest. Ja, en kok het altijd wel wat aan boord met een kleermeidje kennen. Ja, vooruit. Oh ja, en dan mij wel wat iets bij Cyprus maatje hebben. Dat vind ik altijd nog duizend. Vooruit, hè? Dat wil jij toch? Rier in die pan aan, maar maak je wat lekkers voor u. Oh, ik had er zin in. Goed wat Cyprus erbij. Het internet van het schip, daar had tijd voor Griem West. Daar valt die heel neer te hel in. Ja. Misschien dat de gevangenen nog wat opbrengen zullen op de slavenmerk. Do wist dat wij er net van hadden, hè, om vrouwen als slaaf te verkeeren. De meesten van ons, die wien slaaf. Voordat ze bij die aan boord kwamen. Ja. Vrouwje, ik heb een plan. Wat? Wij vregen losgeld voor de passagiers. Wij zijn hier om eens net zoveel van de festival al. Wij sturen die onnozele stuurhuttersmaat mijn brief naar de festival. Waarin we 1000 goudstukken vregen. Van het leven van de familie Lodewijks. Als ze erop komen met goud, zetten we hun op uw schip en geven wij de vertrouwen met haren. Want die is toch volle grutter als u ze. Ja, maar wat had ze er maar in op uw tas sturen? En dat die eens even mij komt. Dat doen ze net. Wij hebben de familie Lodewijks in hand. Vrouwje, wij hebben troeven in hand. Wij moeten de troeven alleen nog maar goed uitspelen. Nou, het ben je al een zoen aan boord. Nee, volgens mij moeten we hier rap bij. Een hele brutte boordsmieden. Nou, het zijn aan de ene. Nou, ik ben wel een eentjes. Des te eerder wie wij kennen, des te minder jou dat is. Marine is te pakken kreeg. Waarom? Marije, dan moest alleen nog maar denken aan roving en aan plunderen. Ach, dit was ook piraten. Nou, ik weet niet, ik denk net dat ik een piraat worden kan. Ik had het gevoel er net voor. Marije. Doe maar gewoon geduld, man. Denk je echt dat ik een piraat worden zil? Marije, ik weet dat je nog net zo lang aan boord bent. En dat je nog een protte leren moest. Hoe de piratenregels. Maar denk alleen nog maar aan roving en aan plunderen. Ja, kom op! Hey! We doen het zoals ik het zei. We vregen losgeld en verdelen de buitenlijk op. En geven we dan een losgeld voor de man? Ja, best vregen we losgeld voor de man. Heb die mevrouw Lodewijks aan boord? En neem de kapitein Bokik mee, want die moet de brief onderschroeven. Ai, kapitein. Hij die vrouw Lodewijks maar op en die kapitein Bok. En dan licht zit maar mij voor het geval dat die vrouw Lodewijks nou moet zoeken maken. Denkst je dat dit plan slagen zult, kapitein? Ik weet het net. We hebben toch nooit jaren bij Tijn gehad, losgeld vregen. Als we maar tijd genoeg hebben. Tijd genoeg om voor te komen, zodra even dat goud hebben. Ja. Wil maar die smorige korenhanden van mij aan. Ga dan. Mijn hier heb het al heel in het is. Breng ze hier. Ik sis het jou nog één keer. Wil maar die smorige korenhanden van mij af. Mevrouw Lodewijks, alsjeblieft dan gewoon wat ze vregen. Ja, hör op met die graas. En dan zit hij wat eraan, ja. Ja. Als het nog mij burgers, dan zullen we die net op de slavenmerken verkeerd. Dan zullen we zelfs die mooie spannen. Dan vullen die je met het schip. Rest er gewoon een beetje. Wij ben het van doel losgeld voor je te vrijen. Je bent wel zo'n 1000 goudstikken murg, dacht ik. 1000 goudstikken.
Och, heden. Ik alleen nogal ben wel meer wuurdig als 1000 koud stikken. Nou mooi. Dan vreden we. Twat! Volheid, hé. De brutaliteit. Mevrouw, maakt je het nou net slimmer? Nee, we gaan wel die help nodig, hè? Mijn help? Doe maar een brief van u schroeven. Wat ondertekenen we hem had? Door kapitein Bok. Zodat de familie weet dat wij hem gevangen houden. Ik help je hem op geen enkele wijze. Laat me los. Mag ik alsjeblieft? Dat was al jouw vrije. Gooi eens maar uw bord. Wat denk je me wel? Dat ik een briefje van je hem schreeuwen zal? Nee. Ik ga die tijd houden. Binnen dame van ons en een weeraristocraat. Ik liet mij wie net dwingen, want ik krijg mijn wraak piraat. Binnen dame van ons en ik kom uit een goed nest. Ik zal er wezen als zij de hing dadelijks naar die arrest. Ze zullen er wezen als ze de hing dadelijks naar die arrest. Binnen dame van ons en ik lid net mijn zonne. Ik hou op de beste squale, West van Venlo ontzwollen. Binnen dame van ons en ik eis je hem respect. Jem streken zul ik jem al leren, zij is het maar correct. Ze zullen de streken al leren, zij is het maar correct. Kapitein, we gaan net gelijk voor de haaien smitten? Nou nog net. Zit nou dat briefje nog schreeuwen? Of hoe zit dat? Nee. Fraude, gooi hem maar een keer Dat waren je mens. Willen we weer dat niet zo wordt smitten? Alleen nog als het echt nodig is. Maar wat als ze dat briefje nou echt net schreeuwen wil? Dat dacht ze wel, maat. Geloof me maar. Dat dacht ze wel. Ai, ai, kapitein. Ai, ai. Binnen dame van ons en ik liet mij weer net kwellen. Een vrouw die het oeral respect krijgt, dat zal ik je vertellen. Binnen dame van ons en dat ga ik je mal zijn. Ik wegen voor je te boegjen, ik vjocht er gewoon eens een. Ze wegen voor je te boegjen, ze vjocht er gewoon een. Kapitein Bok, waarom blow jij dat ze kan steen wils dat ze van doel binnen? Samantha op boord te gooien. Je kan even zelfs ik dat briefje schreeuwen. Hier wie is Ravald. Je haak je een enkel fatsoen. Je binnen een slapje en een stot die ik niet heeft die zocht. Jo, maar je moet best beledigen. Maar dat verhoort het meer dan deze situatie. Want jou nou dat briefje schreeuwen, hebben wij wat meer tijd om over ons ontsnappingsplan na te denken. Ik denk er net om die vrede piratenwieven te helpen. Binnen dame van ons en die net vlecht of zich verstopt. Mijn naam is wie verneemt, dat is mijn trots, dat klopt. Binnen dame van ons en maar ik een prettig flirt. Ik vind je wel geluk, ordinair vulgair. Ze vind je mogelijk, ordinair vulgair. Ze is een dame van oortjes, een bieraristocraat. Ze liet zich niet net dwingen, want ik krijg niet vaak piraat. Ze is een dame van oortjes en ze komt in een goed nest. Ik zal er wezen als zij de hing dadelijks naar die arrest. Ze zullen er wezen als ze de hing dadelijks naar die arrest. Ik ben een dame. Ze is een dame van Hegonchen. Van Hegonchen. Van Hegonchen. Van Hegonchen. Van Hegonchen. Van Hegonchen. Wolle jou nou de brief schrijven? Jo, witte wat mijn antwoord is. Dan weet jou mijn antwoord ik. Vrouw, ik ga hem ooit eens erop. Maak alsjeblieft! 3! 4!
losse volle willen dwalen. En het komt toch. Ik zal die brief schreeuwen. Toevlug. Haal je mijn nichtje weer aan boord. Gooi maar het aan, Hatta. Ja. Sa. En nou gaan wij zonder te staan onder om de brief te schroeven. Net voordat Samantha weer aan boord is. Snijd allemaal weer terug. Goed. Ik zal die brief schreeuwen. Zodra het je mooikes is aan boord is, brengen we haar bij jou. Nou, kom. Eerst is voor Hinje. Die kans is er altijd. Maar nou eerst de brief. Kom, we gaan niet onder en we hebben met de haffeling bij die kop. Sap. Nou, maar gaan wij nou? Frank, het werden wij klauwen. Kom maar boord, Tutte. Ik heb ik zin nog niet. Ik red het net op. Het slaat me net. Nou, dan bloost het maar. Als voer voor de visken. Het slaat me weer net. Flip! Du bist niet een famke. Du bist niet een kerel. Oh, alsjeblieft. Net weer hoe de planken. Lip me net weer hoe de planken rennen. Maar waarom bist du als famke verkleid? Nou, professor Kooijman zei dat je met piraten altijd allemaal op boord gooien. Nou, en ik word hier eens rap verkouden als ik het koud ha. Hasso! Als kapitein Breyer afterkomt, dat je hem had de fieten om, hè? Dan gaat die kop eruit. Zo, ga ik voor geen les meer voor dat proesten. Hasso! Mijn kop! Oh. Alsjeblieft. Dame. Ze is niet zo kapitein Breyer. Zij dus toch dametje maar? Dat is lang geleden dat hij een dametje me zei. Wie is dat mijn Chris? Chris? Oh, ja, dat wist Tiger Chris. Een natuurlijke skin. Dat wist ik wel een lekker ding. Al het komt vast door die jurk. Ja, die kleur stiet me wel goed. Ik ga langst mee naar de tijd. Dat die jonge famke verleerde met bloem. En mijn naam. In de nacht op zijn hinder. Ik houd van het mannenlucht. Doe ik? Het mannenlucht? Ja, daar houd ik van. Het mannenlucht. Dat vind ik zo romantisch. Romantisch? Bedoel, zoals een jongen en een famke te keren? Ai. Zoals een jongen en famke te keren. Dat vertelt horen, dat is net dat ik een jongen ben, hè? Nee. Ik word heel dol van mijzelf. Ook je niet... Zet die lap weer weg, zet die sjaal weer weg. Want ze mij die zo net kennen. Och, je niet meer zo. Hoe kan ik die danken voor zo'n volle vriendelijke help? Ik moet vannacht als eerste wacht erin. Ik bewaar je ding geheim. Als Toon vannacht met mij van het mannenlucht komt genieten. Vannacht? In het zuster? Ja. Waar hast du ons op mannenlucht? Ja, maar ik ga eens in het zuster. Maar ik ben dan bij jou. Echt bij mij bist du veilig. Nou goed dan. Als du mijn geheim bewaarst, kom ik vannacht bij jou. Ding geheim is mijn geheim. Tjoch, dat is door dat famke weer aan boord kregen, hast? Ai. Hij zei is klikt weer uit het wetten, ja. Goed dan, naar onderen je. Moed zetten we de stuurhuttersmaat in een sloep. Om de brief te bezwaren. En wat dat er net weer omkomt.
Dat zorgen we dan wel weer, kapitein Bok. Dat zorgen we dan wel weer. Maar dan snapt toch wel dat al dit verkeer aanrent, mevrouw Lodewijks ervoor zorgen zal dat de Hollandse gouverneur een prijs op die Holland zetten zal, die zelfs de orenpiraten jaloers maakt. Ik ben net bang voor de Hollandse gouverneur. Ik denk dat het in gruttere zwierigheid zit als Taja was, kapitein Bree. Rent dit verkeer aan, dan ben je altijd nog op de vlecht. Wij zijn piraten. Wij zijn altijd nog op de vlecht. En wat als net vlug en vier genoeg voort best? Dan binnen wij ree. Om te vjochtje. Vjochtje? Tje in de Hollandse marine? Dat wien sneer. Was toch die bemanning opofferen voor een paar goudstikken? Mijn bemanning bidt van de gevaren. Goud! Daarvoor binnen zij piraat worden. Doe best een koppige vrouw, kapitein Bree. Doe wist wat het was. Maar best geen dame. Geen dame? Wat woest u daar mij sissen, kapitein Bok? Ik ben lieke goed een dame. Krijgt als mevrouw Lodewijks. Het wil mij net in het zin komen dat er hier een dame een zwil op mijn kiel zetten had. Dus dood denkst dat mevrouw Lodewijks meer dame is omdat ze krees praat en omdat ze zo'n krees jurk aan had. Sis, kapitein Bok. Vies nou mij net mooi? Ik weet net of ik daar antwoord op ja moet. Er is namelijk een zwidden in hoor. Sis was stinkst, kapitein Bok. Zonder angst van die lippen. Toen nou, vertel me, dan ga je verder met een piraten worden. Nou, het eerste wat als een goed wittemaas was, als een goed piraat worden was, is net z'n volle vragen stellen. En wat is het tweede? Nou, het leek het me wel kleer dat de eerste die nog net heel duidelijk is. Toen nou, ik had hele dekkelskrop. Ik ben meer al klaar om meer te leren. Er valt je net z'n volle te leren. Maar wacht je op een schip, enter je dat schip en na je uit met de buurt. Ja, maar wat als ze dat bedij doen? Dan pakken wij je zwart. Oh ja, machtig. Spannend. Ja, spannend ja. En angstaanjagend. Angstaanjagend? Maar ik dacht dat piraten krijgt altijd dapper wien. Dapper ja, maar net onnozel. Het zou heel onnozel wezen om zonder angst in je vlucht te rijden. Angst, dat houdt je scherp. Vanzelfs. Was meneer ook met de zwart omgeven had? Dat stelt net zo voor. Maar zwaar weer als die oren eerst rekkers, voordat ze de uitpakken krijgen. Wat is er dat bedij doen? Dan haast altijd een zwart heug. En net te volle naar voren daar. Want er was net haar dat die oren zat dichtbij komt, dat er die toetsje kan. Ha, ha, ha. Net? Nee. Of het moet al wezen dat die oren heel aardig is. Ik zal maar eens even onderzoeken of er nog wat diep doorgebleven is. Kost vaak een part normaal zien als piraat, wist? Ja, ben je met een op ziek naar zulke vrouwen als die. Maar meer naar van die tutters, die zuster van die. Ja, mijn zuske. Ja, echt een tut is dat, hè? Ja, we leven hier nog een keer in een vrouw, waar we al iets voor het zezen hebben. Maar dan ben je net altijd blij, maar. Nou, dat hij dan heel sneu voor haar. Nou, praat je al als een echt piraat. Oh, zo lekker haak naar neer. Ik heb wel kleermaken door een kerel. Het is voor mij de eerste keer dat een man het in zijn had. Nou,
Die kok die wil ik wel eens fijn hebben. En dan versteert ze net een woord van wat die vent zei. Hoeveel te minder het begrip, hoeveel te beter het is, zeg ik altijd maar. Of dit is uit Bolle Geld niet wel eens vent. Waar is toch een vent van ons? Else vrouw toch ze vent? Nee, ik net meer, Famke. Altijd net meer. Malje? Die brengen al helemaal nu. Tje kerels. Dat is nog een van de redenen waarom ik piraat worden ben. Ja, en de andere reden is dat ik geen enkele maand die habel. Dat neemt twee waarom en dan snijdt je de kamer al. Oh, dat mag heel dan net, ja. En waarom net tussen dat op piratendags? Oh ja, dat wil ik weer vergeten. Ja, vrouwje, alsjeblieft. Ik vind het vreselijk dat je met oor slaan en deeltje van mensen hebben. Maar laat er nou eens leer voor elkaar wezen. Marije. Nou, Marije had ik wel een beetje geliefd. Die maakte net maar een koffieetje. Maar wat leven is nu belangrijk. Ga ik net meer mij maken, zoend. Ja, zoend. Zoend. Nou, is neer. Voor niks. Ik denk dat de fest voor Elsenine Leverman omrint. Wij moeten hem alleen nog vinden. Maar ook van kerel wil nou wie die er maar het zwet verslacht. Ja, en wat voor kerel wil nou vrouwen zijn wat er zijn uitjoh? En net nog inderdaad, ze stjong kijk nog een uur in de wien. Ja. Ja, vrouwje. Ik mat sissen. Je hebt er ik wel wat zuterig uit. Wat? En een band met groene schippen, zou echt net verkeerd wezen. Een opknabbet van boeg en roer. Een schrabbet van het hele dek. Ik roep die bot, vieste kijk. Schippen en wetten de roer. Ik meen het weer, al klinkt het gemeen. Het liek het slimmer dan dat het is. Maar haarkje goed naar wat ik zie. Er is een vent van Elsenien. In een Maurits en Marten, een Willem op Bart, een Roeland, een Robert, een Lucas op pad, een Hugo en Henry en Friso op pad. Engels, net al te stief. Engels, net al te stief. En Wiebe en Wouter en Jelle op John. En Patrick en Peter en Tijnen op Bob. En Thomas en Kevin en Danny op Don. Er is een vent van Elsenien. Er is een vent van Elsenien. Die kraaiennest is roeg en gek. Die boppenziel smaar en gooi. Hier onder dek snijdt alles trogel koor. En in school gaat een god en is lek. Maar maatjes, hallo maar moed. Ik al liek het net al te fris. Het is geen drama, dan haast het mis. Wist het komt al ik jij wel weer goed. Dus een Maurits, een Martin, een Willem op Bart, een Roeland, een Robert, een Lucas op Bart, een Hugo, een Henry, een Friso op Maat. Engels doet net al te stief. Engels doet net al te stief. Een Wiebe, een Wouter en Jelle op John, een Patrick, een Peter, een Tijmen op Don, een Thomas, een Kevin en Danny op Don. Er is een vent van Elsenien. Er is een vent van Elsenien. Maar kapitein, we kunnen een bad nemen. En we kunnen oren kleren aanloeken. Maar we kunnen net verhoren, zet ons lieve heer eens maken heeft. Hier, baliekje voor skipsvraag. Oh, stuurwoordje, zet alles scheef. Mijn veronder is net al te geef. Bij mij is alles lom en leeg. Meer door kraken en stuurdreig. Die varonder rent onder de knoop. Mijn grote mest is weer en rood. Mijn afterdek is vies te grauw. Mijn hier het liek het op touw. Maar maatjes, hallo geen nood. Je hassen volle moois, lieke goed. En weer, elke man die dreemt ervan. Je hem charmes en je hem kracht.
hè? Dos poesjes soms aan zet. Ik zie me in me, nacht en dag. En het hele raad op ziek. Nee. Ze Martin en Willem op water. Roeland en Robert en Lucas op bad. En Hugo en Henry en Friso op maat. Engels, Duits, net al te stief. Engels, Duits, net al te stief. En Wiebe en Wouter en Jelle op John. En Patrick en Peter en Tijmen op Tom. En Thomas en Kevin en Danny op Tom. Er is een vent voor Elsenier. Er is een vent voor Elsenier. En Maurits en Martin en Willem op water. Roeland en Robert en Lucas op bad. En Hugo en Henry en Friso op maat. Engels, Duits, net al te stief. Engels, Duits, net al te stief. En Wiebe en Wouter en Jelle op John. En Patrick en Peter en Tijmen op Tom. En Thomas en Kevin en Danny op Tom. Er is een vent voor Elsenier. Er is een vent voor Elsenier. Er is een vent voor Elsenier. Ik ga hem afvoeren. Ik vind het wel. Allereerst, in mijn dromen. In mijn dromen ga ik hem afvoeren. Ik word het er echt weer. Ah ja. Nou, ik haal alleen nog een vent nodig om hem commando te sturen. Nikos op een slaven. De rol omdraaien. Ik heb altijd nog een ziekje iemand te verkepen op een slaven. Ja, dat je hebt de slaven met. Drent, die is van mij. Kom, Erik! Ja. Ik weet het. Litten wij de maai op afslag aan een zelfverkeepje. Dat is geweldig. Hé, mevrouw, daarvoor hoeven we net te wat zien ontwien naar Haben binnen. Dat geeft wat een dadelijk voor. En weet je wat we dan niet nog doen kennen? Wie onze broer bien. Ja, stop maar, Gaatske. Ja, en een shot erachter. Nou ja, zus. Kapitein. Goed vertellen. Ja, hallo. Nou, goed dan, we kunnen wat billenbroeken. Maar wil je helemaal niet verkezen? Ja. Maar waar wil je nou een mankeep? Dat is helemaal niet romantisch. Nou, op verroender met de handen. Ja. Verroender? Nou, zoals ze kennen, dat plak wordt het meest skrabbenwerk. Die kan zo voort en dadelijk zeggen dat het toilet. Nou, vrouwje, zorg maar even goed naar de handel en wij zien maar even voor het eerste bot. Ja. Wat ben je van doel? Wij hadden een veiling. Een liedse verkeep. En wat verkeep je dan? Nou, die. Het schip had geen schatten en juwelen, dus we maken het maar jimmer aan. Ja. Dan is dat je maar uitsperen, zelf? Ja, waarom net? Maar die verkeep je vrouw als zo'n jaren. Dus het is ook een tijd dat de vrouw de man die verkeep. En we beginnen met deze jaren. Je bent dus net weer van doel. Mij de verkeep je wel. Nou, waarom net? Du bist echt net meer werk dan die oren daar, ja? Safralje, wat vind je van dit geval? Kom op, Fralje. Waar biedt er één goudstik? Fralje, dit is wie de beste toiletscrabber die je bij Pienenkest ontdekt. Goed door, joh. Jij ik daar een heel goudstik? Ik bied 10 goudstikken. Hé? Dan kan je dat die zelfs bieden. En waarom net? Ik weet mij op weer te schatten. Hast er dan wel geld bij? Dekking voor aankomen. Dat is dan echt maar goed, hè? Als hier dat 10 vingers kossen. Goed. 10 goudstikken. Waar biedt er meer? Voor de eerste keer? Voor de tweede keer? Haha, verkocht. En hem zelfs.
Zo. En zocht nou maar eens een bij deze sterke man. Dit kan heel wat werk verzetten op je bij. Nou, het maakt het niet hoe de roet. Net hoe de roet, maar hoe er zit spieren erin. Draai hem eens roen en let hem eens verroebelen. Ja, doe je eens wat die crazy dame zei. Draai en boegen. Ja. Waar biedt de twaak uitsteken? Ik bied twaak uitsteken. Ik bied de draaien uitsteken. Draaien uitsteken, waar biedt er fjouwen? 20! Ik bied 20 uitsteken. 20? Ja. Ja. 20? Hoe kist dan nou 20 uitsteken bieren? Ja. Kom ik gewoon. Wat is jitteren? Wij verkeep je de malie. Daar komt neer van die. Net op mijn schip. Wat? Ik weet net als het nog wist, hè. Maar die bemanning had het schip verleden. Dat is nou hartstikke schip meer. Het is nou uw schip. Nee, heb ik je nou verzeten. Breng de malie onder deks. Wat? Maar dan zeiden ze dat wij de mooie verkeepjes doen. En nou sis, ik breng ze onder deks. En wat met wij? Ah ja, kapitein. Tieren dank, u namen van mijn bemanning, voor het beëindigen van deze vernederende vertoning. Door haast nou kriegen zoals door het haarwoedest. Maar de andere keer zal ik net wel zo vrolijk wezen. Kapitein? Kapitein? Ja, Volker. Eigenlijk een apart frommes nog net. Die kapitein Brede. Vind je het net? Misschien is ze helemaal net zo vreemd als dat we denken, Volker. Hoe bedoelt kapitein dat? Agneert, doe, je rap naar jongen voordat de piraten hier vinden en die uw boord smieten. Uw boord? Ik ben nog vet kapitein. Ik wil op slag die kapitein te worden. Ja, neem je net kwaad, kapitein, maar ik heb geprobeerd om zin te houden. De hele tijd bloed er aan het vat erin, zodat het mij net lastig vallen zo. Want ik weet hoe vervelend dat is. Ja, en de hele tijd gaat het erom. En ja, ik heb goed, zin Gaatske, ik heb niet bij mij. En toen ging naar Boppenta en dan moest ik er weg achterom. Gaatske, genoeg. Ja, en toen ben ik naar de kombuis en toen heb ik weer een zin gehouden. Ja, ja, hallo, dan ben ik de hele tijd bezig om die mansje te houden. Ik ben naar de kombuis en ik ren voor naar achteren. En ik ga er bij het veranderen en dan ben ik er weer achterom en ik dacht met Sammy best en dat lukt me maar net. Kapitein Bree, ik weiger je mij op deze wijze behandelen te laten. Ik ben een man van Heerhaasjen. Net iemand die als een best in verkeepje ligt. En al heel dal net als iemand die hem op het toilet opsluiten let om zijn kind te meidje. En al heel net om mijn oren gevangenen in je ruimte te verkeren. Dat best mijn gevangene. Dus toch dos gewoon wat ik sis. Zoals je het zwart hebt, zal ik waar was te zeist, maar ik ben er wist van dat er wat te regelen valt. Regelen? Ik ken het regelje, daar stond een heel verneemde vrouw weer de zest. Maar ik ben al een hele verneemde vrouw. Bij een Lisbietje meisje. Net, hoe zal ik het zeggen? Net bij de mensen die bij de koning aan tafel onschouwen. Ik ben een tiergereflecteerde schreeuwer. Ik ben er wist van dat ik wat bedenken kan. Dat de hier alle vrouwen moet nog vinden zo. Wat bedenken? Nou, leven nou zeggen dat het er net op lijkt, dat is toen tippenkerst en blauwbaar.
Wat bedoelst u daarmee? Nou, Blauwbaard heeft de reputatie wreed en gemeen te wezen. Dat ik sta er hier voor de held op. Waar bent professor Kooijmans? Treffen we elkaar op een dij? Blauwbeurt is een zuurtje. Waar wist loost u mij? Als die kop hing het te klapperen naast mijn vlaggen in de wien. Nee, mijn holle moet aan mij omzetten door. Mijn holle is te weer vol om schieren te worden van mijn hand. Dat maakt zichzelf al uit. En nou je wij. Dank u, kapitein. Dank u voor je goedmoedigers. Dank u wel. Oppakken. Kapitein, mevrouw Lodewijks eerst het mij klam frisse loft. Want daar had ze goed verlet van. Ze krijgt 10 minuten. En als het haar net zinnigt, dan smiest haar vod naar uw boord. Ai. Dank voor je maailipje, kapitein. Hoor er in de rek, mevrouw? Ai, kapitein. Ik wil haast net jou wat als jeer al een keer baard. Maar ja, wat kinst oors verwacht je van het reserveren op dit skip? En dan die kapitein Bok. Ik zal er persoonlijk voor zorg dragen dat hij niet weer het commando haast op een skip. Hij had er hier en dan net om van die piraten aan te komen. Er is geen enkele man op dit skip. Als die omkeer wijst wie hier de volslijn onder controle gaan. Ik wil jou graag in het zin brengen dat ik dus absoluut net op mijn onkel likje. Praat net salut. En beziek je te proesten als een jong faam. Of hoe staat dat ze er even komen dat ze toch een jongen bent? Een jongen? Een mooike? Ik ben een man. Ik zei, praat net salut. En ga je jocht op steen, een jong faam stiet net zo voor. Ik ben geen jong faam. Hoe vaak moet ik het nou nog sissen? Praat net salut. Ik wil net haar dat die piraten die op boord gooien. Nou, houd op nou maar dat ik eenmaal een man wezen en loop die jurk te plak. Doch zocht ze net iets. Ah! Och, hemel. Ik eerst je op slag loopt die ook griezelijke kling uit. Ik ben nou piraat. Een van de piraten weer van kapitein Bree. Yeah! Ik ken dat net tasten. Look uit die ook griezelijke kling. Mijn hele leven heb ik die wat mooi gewold ik toch. Maar nou net meer. Ik wil mezelf wezen en net wat jou willen. Ik wil de spanning, de sensatie, het gevaar. Yeah. Van dames wordt net verwachten dit soorten van dingen te willen. Dit binnen dingen van Manja. En waarom mij en Malje die willen wolha? Willen? Julia, zo had het altijd een nest, dom famke. Nou, dan wordt het heugd die er ter verhoring in komt. Want ik ben piraat. Heden nog heden. Ik ga een neef die hem verkluit in een jurk en een nicht die hem in een piratenbroek omringt. Waar moet dat helemaal deze rood? We hebben stom weer met de handen. En dat nou is mooi geluk. Kim me niet schelen, ik ga mijn plak voelen. Ah, toch net zo onnozel. Dan krijgt het die piraat wezen. En boven dat, ze had hij nou die aan. Ik zal wezen wat ik wezen bol. Ik zis die als die broer. Had fotten dadelijk op met die onzin. En loopt die verschrikkelijke klein uit. Ik hark je net naar daar. Toen harkest wel aan mij. Ik had de broek aan in uw familie. Oh ja? Nou, het leek het er net zo vol op. Ja, ik alleen toevallig nou je. Ik bedoel, ik vind het ook zo prachtig om jongsputen door in mijn jurk komt erin. Ik kan mijn nocht. Hey, doe dat, Famke.
De tijd dat we een proef kunnen nemen. Als de eerste was piraat worden, no? Ja, vanzelfs. Ik doe alles wat je van me vraagt. Goed dan. Hark jullie gerne aan mij. Harry, die gevangen je maar ontdek. Zo. Jim zullen jullie even een kuiken met zo de planken. En dit piratenvarken zullen verzwaren dat je moet de planken rennen. Julia, toch net zo heel wis. Een dame docht zoks net. Dat was het toch net. Ik zie die vandaag op met deze onzin. En dat zwart wordt vandaag stel lezen. Dat is wetenschappelijk jongen te zwak om zo'n zwier zwart broeken te kennen. Do, de planken. Nee, dat wil ik net. Het is nou of never. Ja. Toch dat ik hem nou springen laten, mat? Ja. Als er bij de piratenwieven was, moest hem nou springen laten. Nou, op dit stuk? Ja. Studeerders! Wat is er, maatje? Ik zie het. Haaien! Toch net zo dom, tutte. Dat ben ik in haaien. Maar dat ben het dolfijnen. Ja, nu zorg ik zeker. Ja, het ben er wel stikken vertrekje. Oh. Dit is tjoenerij. Die gevangenen haar gelok, Famke. Die giet je net niet meer door de planken. Trekje dolfijn. Dat is een heel bijzonder teken voor ons. Joet zullen het niet aan de gaan. Harry die siepen komt maar weer aan boord. Kom erop. Ja, rustig gewoon een beetje. Dat de joet net meer in de planken giet. Moet net zeggen dat we je maar rest litten. Nee, ze moet nog wel zwabberder worden. Hey, maar dat is toch een dek zwabberen? Dat was mij net verteld dat ik dat werk net aan een najaar mocht. Ik weiger je ondertussen deze man je te steen mijn zo'n ding. De naam van zo'n ding, mooike, is een zwabber. Nou, zullen we fijnen? Hey, dames, mijn wetter. En via de schippen, hè? Dit zal een skipper. Want het schip als kind is mijn motto. Ja, ik ga sinds schrop je dek van echt naar voor. Want het schip is door. Want het schip als kind is mijn motto. Ja, ik ga sinds schrop je dek en hup, hip, dit wordt het skiste schip. Pak het zat en keer het om, schrop het dek in de schroep. Pak de bezemburg die krom, dan verdwijnt die vogelpop. Op het wetter, net wiel, vaai het maar tussen de vracht. Hel je de wind maar in het ziel, wij binnen nog net op jacht. Want het schip als kind is mijn motto. Jij gaat zin, schrop je dek van even naar voor. Want het schip is door. Want het schip als kind is mijn motto. Jij gaat zin, schrop je dek en hup, hip, dit wordt het skiste schip. Waai het om, poets het hout, de kombuis en hielkelwijk. Stamp het zilver en het goud en jong maar mij is mij. Schrap je dek, rol op het touw, stop het kraaien. Zeg eens hoe ik zwit is jou, oh wat toch een vuist ben. Want het schip als kind is mijn motto. Jij gaat zin, schrop je dek van efter naar voor. Want het schip is door. Want het schip als kind is mijn motto. Jij gaat zin, schrop je dek en hup, hip, dit wordt het skiste schip. Neem het op en keer het om, schrop je dek en in de schoen. Neem die bezemburg die krom, dan verdwijnt de vogelpoep.
het ziel, wij binnen nou net op jacht. Want het schip als kind is wie wat door jij kan zien. Sprong je dek van achter naar voren, want het schip is goed. Want het schip als kind is wie wat door jij kan zien. Sprong je dek en hup, hip de butt, het schipste schip. Want het schip als kind is wie wat door jij kan zien. Sprong je dek van achter naar voren, want het schip is goed. Want het schip als kind is wie wat door jij kan zien. Sprong je dek en hup, hip de butt, het schipste schip. Bind mij even vast en jou mij dan een vriend. Sprong je dek en hup, hip de butt, het schipste schip. Dit lijkt het me een mooi tijdstip om de brief te bezwaren. Ai, ai, kapitein, ai, ai. Helly die stuur uit de maat maar op. Deze brief, jou en mij, ondersturen de smaak van kapitein Bok. Hierin vregen we 1000 goudstikken voor het leven van de familie Lodewijks. Ai, ai, dat is nog het bultje om te verdelen. Jo, net die stuurhutte maar toch net alleenig in het bootje ging. Hij hebben dat weer van die nechtjes mooi sturen soms. Van zelfs net. Maar wat als hij de vaste wal net helpt? Nou ja, maar wat een viskvoer. En je moet eens slapen. Je bent binnen al gruwelijk en hartelijk. Nou, eens is dat net heel dom. Ja, wat dit? Wat wil je nog van mij? Laat me toch met rest en laat me los, Silligem. Ik zoek maar wat resten gewoon aan, kerel. En die kreft maar wat sparien. Die heeft haast een hut nodig. Ha, ik heb genoeg kracht. Vooral deze piraten. Breng die zwetspoeder hier. En hoor op met dat zeelezen geraas. Of zet ik die zonder boot oerboot. Zo. Doe maar eens wat voor ons dwaan. Nog heel nog niet. En nog heel net wat tijd. Vast. Du wist vast wat we boos met die dogen. Nog wat van die vreegedammen en hoor die kool. De blanke, wie wel? Nou kiest in een sloep naar de verste wal. Om deze brief te bezwaren. Dat verhip ik. Toch hetzelfde maar. Nou mag je eens even heel goed naar mijn hartje, man. Het is wel duidelijk dat je net van het doel hoe het omgeen met personeel. Hartje, mijn derde jong kerel. Ik zou het tegen op prijs stellen als je doggen wat de kapitein je opdroegen had. Neem deze brief en bezorg je hem bij de Hollandse commandant van de marine. En zist je hem dat ik je een cent betalen moet, maar dagelijks de marine sturen moet. Doch zelfs de held worden van... Wat zei je daar al eens in hem? Ik wens je een goede reis. Onthoud wat ik daar zei na. Ik hoop je dit al werd te zijn. Genoeg! In de sloep met hem! Ja! En onthoud wat ik zin die zijn ha. Geen grapjes. Wij rekken je op thee, mijn held. En wat die stoot dan al werd te snotteren. Ik maak dat niet goed als er een voortgaat. Ach, maar eieren, wat blijft deze? Die vent in de kaai naar huis rijkdom. Ja, maar had het nog net met me opkomt. Zijn reis is haast net het waard voor hem alleen. En is zeker heel gevaarlijk voor zijn lied gesloten. Wat? Dit is de Champions. De kans. Dat een tamme slag is op de verste wal te helpen. Die is haast nul.
Een grote zeeën, iets sloep dat binnen wichtige zaken van belang binnen. En boppen, dat is tamme net al te alte. Genoeg! Ik zou maar beginnen met positief denken als ik daar wie. Of hij je er redt. En wat doen we nou, kapitein? Ik bedoel, de Noterfottes. Wacht je. Maar hoe lang Wacht denkt je? dat hij erover denkt? De jongen heeft 30 dagen de tijd. 30 dagen? Het wordt vannacht volle jan. De jongen heeft de volgende volle jan om weer rond te wezen. Maar het koud! En oors? Ik was het haast net tevreden. Maar oors? Dan voor we je maar de Julia! Goeie reis! Het beste. Ja, mooi even. Waar is dat? Oh, is dat het? Ik hoop dat het komen zoest. Haast mijn geheim bewaren. Hij. Ik had het niet verteld, ja? Kom nog eens bij me zitten. Van een mannenlucht. Dat vind ik zo romantisch. Mannenlucht? Saapke.
Wat hè? Saapke. Zo heet ik. Oh, Saapke. Oh, dat is een mooie naam. Ik heet Samuel. Samuel. Dat is een mooie krachtige naam. Krijftig? Geen dan het volle krijft. Dat is heel al langs het touw aan boord klom. Nou ja, dat komt alleen omdat ik benauwd ben voor haaien. Ja. Ik vind dat het hartstikke goed als je benauwd bent voor haaien. Nou, net als je een man bent. Als man juist van neer en je niet benauwd te wijzen. Wie? Ik vind dat Else niet benauwd maar wijzen voor haaien. Dat is lief vandaag. Thomas toch heel dapper wijzen om piraat te worden. Dapper? Ja, maar alle gevaren op zee. Thomas is gewoon heel spannend. Ach ja, soms dieren. We varen wat op een wettersom en dan hopen we dat we een skipenter kennen. Zoiets als dit. Tienlim. Dat moet mooi wijzen. Maar al die familie om die heen en met al dat geld. Nou, het is net altijd eenvoudig om volle yield te hebben en het neefje te wijzen van een rieke machtig omke. Else niet voor wat ik liekers heen ben. Maar dat ben ik allemaal niet. Denk ik dat ik neer worden zal. Ik wil alleen nog dat Else niet me accepteert zoals ik ben. En net degene die ze willen dat ik ben. Is dat net wat de volle vegen, maar dit zie je ook hoor. Wist? Zelfs met die jurk aan krijg ik het gevoel dat Tommy volle beter begreep als de oren. Ik weet wel wat het is, als net aan de verwachtingen voldaan kerst van de oren. Waarom denk je dat ik oospiraat ben? Ik denk dat wij net zo verschillend binnen dan als wij dachten. Het wordt al letter. Je kan maar beter gaan, voordat ze die zou sjuggen en die op boord smieten. Zou je me nog eens moedje willen? Is het samen heeft aan? Ja, heel graag. Maar keer nou voordat ze die sjuggen en die echt op boord liepen. Ik ben al vet. Ik houd van een mannenlucht. Stoot ze vrijlid. Samen, dat is net uitnaaien. En de loost haar? Ja. En de loost echt die zeevogel die tas uit net voor te vleien met die vis. Kunnen zeevogels praten dan? Dit maar. Wat is het? Maar wat moet er nou aan? Kapitein Breivik, Boera zie je dat ik gevangen ontsnapt ben. Nou, kalm maar Wifke. Zo 4 keer ze net wijzen. Zullen we eens even om die hinnen. We zijn op volle zee, alles. Samuel. Samuel. Laten we de gele fut zien. Samuel? Wat is hier dwaande? De malie binnen uitpieken. Nou net meer saberen, maar nou binnen ze echt voet. De malie? Waarom de malie? Ik ga ze vrijlaten. Hier. Samen, dat zijn dat is net voortdurend. Je loopkest. Nee, een kerel betrouwen. Als de maal hier aan dek jongen vannacht. Vannacht? Ja, vannacht, ja.
Je zo aan het wachten in geweest. Hier, Ja. Waarlijk. Ik zie alleen maar Mali in Dreven. Ja, maar we kunnen ze maar beter wel oppakken en we weer ombrengen naar het waaronder. Ja. Waar het kapje breder even komen. Kom op. Wat wie dat? Nevens mij weer het dier van de Mali. Gertje, daar heeft erop. Buiten mij, hier kom ik. Ik help daar. Daar, ik zit er nog in. Kijk in er achteraan. Ik zit er nog van. Dirk. Dit is leuk. Kaatske, pak nou die hier en dan ga ik achter die oren hoor. Ik weet net dat je het weet, hè, maar we komen eraan. Hoop je dat het gewend is. Waar is iedereen? Daar had hij. Jongen, du hast mij. Julia. Oh, nu maar dat kleur. Het liedje wordt op. Het ene moment ben ze oeran en het andere moment ben ze alweer. Ja, en wij binnenkort. Ja, dat kunnen we weer. Doe even gewoon. Marita, ik kreeg er maar net om in te eten. Heel is Frommers, wat is er wel een stone dame is. Ja, nog wist Saapke net. En de ogen is die een limmer niet is als ik daar te pakken krijg. Er klopt geen neer meer van me lopen. Wacht eens even. Ik moet achter daar jongen zitten. Ja. Dat pik van mij wordt een pik van mij. Hij is de pakkast. Ze is lekker in zeer van mij. We zijn nog haast 3 dagen verder. Nog steeds op volle zee. De stemming op boord is fantastisch. Net hier niet klaar het. We staan volle dagen op het Wiedenwater. Het limmer van Roorse staren gewoon in een ontspansfeer. Het wassen is nog alleen op het teken van Tama. Is die soep. Oh, handen. Handen. Zes. Hoe lang maken we hier nou eens watje? Of is het net gezellig of zo? Gezellig? Hè? Ik had wel een toskloek gelitten zonder verdoving. Nou, dat weer stikken gezelliger dan ik hier. Ik volg er niet mee, hè. De piraten is toch heerlijk? Dat is net best hoe praat, mijn brede zeebonk. Als ik eerlijk ben, het zou me verschrikkelijk spieten als we weer uit elkaar moesten. Ik zou er ik zomaar aan wennen kennen, dat je bij me bloost, mijn zwabberkening. Ik zou hier nog wel een janne bloemen. Alhoewel, wat het ik nog belangrijk hoe dat vol wat met. Ja.
Ik doe mijn uiterste best, want van mij ben je er beurt het leukste muntje. Wat hè? Jerry en dat nou weer net. Hij dacht zijn uiterste best om van dat jongen wat er hier aan boord had. Wat lekkerste meidje. Oh, ja, Kokkie. Want er is net één die rood zo lekker kleermaatje keer als Tommy. Polleppeltje. Nou, maatjes. Ik zit het je hem sissen. Het wachtje is dien. Hij moet zien. Juster liet vol hem jammer. Nou, hoe dan ik? Wat staat er hier op dat programma? Nou, ik wil er niet zeer aan. Waar zullen we nog iemand mannenwachtje kennen? Ja, ik dacht het net. Je allemaal omheen? Dat wordt mijn deer. De marine op bakboord. Wat? Nee, bakboord. Oh ja. Nog hartstikke gelijk. Ik zit 2 marineskip. Nou dan, kapitein Pok. Nou zullen wij rust echt man in actie zijn. We zien aardig wat zien wie. Maar het wordt nog wel even voordat ze hier binnen. Maar kapitein, wat doen we nou? Ja, kapitein. Wat dacht je nou? De marine! De marine! De marine! Als u jongen, als u vrienden is net best, maar wij willen ons zacht. Oh. Als u vrienden, dan heen je me, man. Dan heen je me. Tjus, ik had een plan. Hij had een plan. Kapitein Brady, mijn maat en ik die horen over jou en de piraat Maidwaan. Maidwaan? Ja, Maidwaan. Nou ja, joch, wij hebben het al neer te verliezen. Wij willen om eens zacht. Alsjeblieft, kapitein Brady, zou die trouw eens aan uw idee. Waar wil je hem voor zacht dan? Nou ja, joch, dat zit je zo. Wij willen zacht om, nou ja, dat weer een beetje oproeren. Dat is dan maar mooi dat te weten. Nou, het lijkt het wel dat gaat de bedoelingen goed binnen, kapitein. En boven dat kennen we elke helft nog wel broeken. Nou goed dan. Maar als je niet van de gek hoort, dan ging de plank op. Ja! Ik wil kokkineer. Al? Geef mij de rest nu uw skip en mij het skip reën voor te zien. Ai, ai. Maar, we zullen dit nooit winnen. Van een skip, van de marine. Nee, zelfs mijn help van de maalje hadden wij net een kans, Tjenne Marie. Wat is dit nou? Ik dacht dat piraten al die dapper winnen van het hier benauwd. Ja, dat hakt hij al zijn, tutten. Wij zijn dapper, ja. Maar net gek. Nee. Wij moeten bezieken toeker te wijzen als de marine. Toeker als de marine? En hoe moeten we dat doen dan? Geef erom de uw skip en mij het skip reed. De ziel omheen. Oh, nou kom op. De ziel nog heen. En wij dat van de kapitein. Kom, shit up. Shit op en de rest nu onderen. Kom op, ik kom erom, ja. Die stil met omheen, net aan. Dat is weer wat de kapitein zei. En nou je mees. Wat samen. Kom maar eens op te praten. We redden toch het hier, Marie. En mevrouw Lodewijks? Maar daar wil ik een afspraak, meidje. Afspraak? Mai. Ik wil mijn bemanning redden. Dat was die bemanning redden. Onbekend. De marine is onderwijs en die zal je me alle gevangen nemen en daarna ophingen in de mest. En ik zal erop taschen. Ik kan ervoor zwargen dat mijn vrouw daar nog op boord gooien voordat de marine hier is. Toch wat snelle kunst. Het zal een heerlijk gevoel wezen te weten dat je met een rapvolkje zullen. Het zal ook zo spietig wezen dat ik dan net schenk en hoe je me bongel je in de heerste mest. Als Tommy bemanning hier list, zus ik dat ta. Dan bloei ik hier. En dan jou ik mijn oer onder marine. Prima. En wat moest met mij oppraten? Ik let die piraten wieven. En door zorg ervoor dat de marine ze net heeft tenai gaat. En door Joost hier en jou stee oor. Ai. Oh, wat zal ik aanzens knutsje.
als ik die hingen zag. Goed, afsprutsen. Dat mijn bemanning hier levend bijkomt, is heel wichtig van mij. Kan ik die betrouwen? Du hast geen orka. Ja. Du bist diejenige die deze afspraak maatje wil, kapitein. Ik geen akkoord. En jou? Ik ga niet akkoord, dank je. Oh, wat zal ik onloeken? Wat voor kleding zal ik ondwaan voor de terugstelling? Ik zal mijn mooiste jurk ondwaan. Wat best van doel? De marine komt dichterbij. Ik ga een afspraak maken met mevrouw Lorewieks. Afspraak? Ai, kapitein. Ik jou mijn oer aan de marine. Zodat mijn vrouwje onbehinderd voort zullen kennen. En daar is het akkoord mee. Het wie mijn eigen vaststel. Ik kan ze toch net al een keer ophingen litten. Dat is heel edelmoedig van mij. Maar hast je dat nou verteld? Ik denk dat ze die volle mystieke zullen wel los tingst. Ik begreep wat je bedoelt. Maar ik vertel het haar altijd het tijd van is. Alsjeblieft, praat in mijn nimmoer. Alsjeblieft. Daar ken ik die net als is. Alsjeblieft. Ze zijn een liek als familie van mij. Ik ken het net als zien dat er wat slims me haren bad. Ze betrouwen mij. En ik is er nog neervallen litten. En boppen dat. Als de marine nu te pakken krijgt, hing die al een keer. En daarom zal ik me opofferen. Van mijn vrouw. Alsjeblieft. Praat aan mijn nimmoer. Alsjeblieft. Maar daar zijn ze niet van. Douds. Douds. Dat is een prachtige naam. Alsjeblieft. Verriet mijn plan net. Alsjeblieft. Ja, Douds. Dat is ik niet aan. Ik hier wilt dat wij elkaar in ooromstandigheden moeten hier. Kapitein, oh mijn kapitein, het is hier zo hoe ik vaar. Op mijn reis maar heen gewegen, viel de stormen roze baan. Ik had ziel in zuster wetters, lange nachten ons akkoord. Maar op deze vreemde rij, waar ik mij ontdij. O kapitein, o mijn kapitein, wil mijn leven wie ik op zee. Van de 10 op Barbados, wil de stormen ik beree. Op mijn reis naar 4 wetters, die zijn in avontuur. Maar op deze vreemde dijk, waar ik mij ontdij.
Haar eigen leven opofferen. Om de rest van de bemanning te redden. Dat is een belofte die ik net hoorde. Is de marinevloot er al last? Nee. Mevrouw Lorewijks, is het weer dat je een afspraak maakt met kapitein Bree? Haar hollen voor het leven van haar bemanning? Ja, dat is weer. Ik zal er in elk geval graag op tasje. Moet ze haar in je cellen. Ik protesteer tegen deze vredeafspraak. Vreed? Waarom? Is kapitein Bree en haar bemanning niet vreed binnen? Op dat, kapitein Bok. Jou hier nog neerdient om deze piraten te keren. Daarom moest ik er alleen nog wat aan doen. En na mijn rapport van de marine ben ik er wist van dat jou ik net meer kapitein van dit schip of wat voor schip dan ik wijzen zal. Maar met mijn scherpe kunde van de menselijke emoties heb ik het gevoel dat je bepaalde gevoelens hebt voor kapitein Bree. Of ik het net bedreigd heb. Ik denk dat wij rap het weergezicht zullen van kapitein Bok als wij Bree heen je sjoggen. Dit mij weten als de marine Safir is. Ja, dit is weten als de marine Safir is. Ben je hier nog aan boord? Ik dacht dat je op je meidschip wierde. We kunnen kapitein Bree dan eens aan het even letten. Waar is ons? Onderdeks. Maar we moeten avanceren. Kapitein Bree een afspraak maken met mevrouw Lorewijks. Haar lippen van je vrijheid. Wat? Hé? Het is toch net dat wij haar efterlitten? Zij is us kapitein. Ja, ze hebben hier kans voor naar leven. Ik ben heel vaak gestreden. Ja! Wij vochten voor haar onder de Ja! Dat is wat we doen. Wij vochten en wij staan er nog te delen. Ja, dat is. Dan gaan we wel voor u toch? Ja! Vochten en het delen. Niet er wel naar hier weer. Ik ga het plan. Een plan? Er is nou geen tijd voor om dat nu te lezen. Is je schip ree om voor te ziel? Ja. Mooi. Fort zielen zelf. Dan beginnen we nog voetzielen. Wij tillen met kapitein Bree achter. Dat kennen we niet van. Dat doen we niet. Kom op. Haar ken ik kapitein Bok. Wat? Jim schip zielt fort. Maar net met Jim aan boord. We moeten avanceren. We hebben niet van het hier meer. De rest van het plan vertel ik je letter wel. Ga naar onder en zorg ervoor dat mevrouw Lorewijks eruit ziet als een piraat. En professor Kooijman zeker. Ze met de beide aan boord wezen als de marine aan boord komt. Oké? Ja. Kom op. Ja. En mooie. Vorige mannen. Wie hem nog mijn gevangen? Joert vreeg ik om je hem help. Oh, nou neem je net 2 A kapitein Bok, maar wij blijven trouw aan kapitein Bree. Ja. En wat er als een opbouw als we net erop handen hier? Neem ree op de vlucht in de marine? Ja, zal je hem in de marine? Ja. Extreem hebben een strap om je nek. Daarom. Kleer meidje voor de vlucht. Wat is hier te redden? Je hebt hier in de orde kregen om naar je eigen schip te gaan. Wij binnen net van doel om die opningen te letten door de marine. Ik al rest aan mij het leven van u alweer. Doe hier met dat zijn, zin nemen wat te sissen.
Een man is nou hier eens net te betrouwen. Voor jou. Nou hingen we aan skallen, ja. Zo eenvoudig zal dat net meer. Nee, dat wil ik net. Ze zullen denken als ik een piraat is. En ze zullen daar ik op hingen. Zo eenvoudig zal dat net meer. Dat risico neem ik graag. Maar ik die lippen daarmee redden kan. Die vrijwilligers. Om die eigen lippen op te offeren. Om de rest van de bemanning te redden. Vind ik zo'n prachtig gebaar. Dat ik heel mijn lippen op zee nog neer mij maak. Boven dat zal mevrouw Lorewijks te verzwargen straf worden zal. Omdat ik neer die in huim hem te keren. Kom op, vooruit. Kapitein Bok! Dit onraad had het nedig voelen lastig te vallen en nu dwangen deze vodden aan te loeken. En steen van mijn eigen kleding. Ik eerst ging mijn prachtige kleding weer om. En wel voor te dadelijk. Ja, dat geldt ik voor mij. Mij hebben ze ik dwongen mijn skandere kleren te loeken en deze goren. Ik liep je wel een piraat. Juist, een piraat. Neem ze mij naar je schip en bied ze vast onder mij. Zorg je ervoor dat ze goed zichtbaar zijn. Hijs de zeilen en met het schip rijden voor te zien. Als je daar mijn kleer binnen, snijd het hout terug en heb je weer aan boord. Maar de marine zal denken dat de piraten binnen. En ze kunnen haar nog zeer aan, toch? Dat is heel goed mogelijk. Nou, dat is dan een verzin alleen. Hier mevrouw weer. Jij onder en loop de kleren van mevrouw Lorewijks aan. Voor de volgende marine aan boord komen, begrijp je? Ja, kom mee. Ik heb wat voor het mooiste vindt. Kom op. Ik look geen jurkhoorn. Mijn vrouw is daar met lang voorbij. Doch nou maar gewoon wat er zijn wordt. Kapitein. Ja, volgens. Ik denk, kapitein, dat het plan slagje zal. Ik hoop het. En is het uitsluitend? Hoor dit net vlaggen? Dan smieten ze u overboord. Dat risico neem ik dan maar, kapitein Breedterij. Zes lucht binnen ze net. Zes lucht binnen ze net. Ze vinden me uit en heerlijk. Mamalië, als de marine u pakt, hing je bij ik. Of ze smieten ze overboord. Boord? Beurt. Ja, je weet hoe de piraat, hoe de marine over die piraten denkt. Dat risico neem ik dan maar, kapitein Breedterij. Zo denk ik er hoor. Ik denk dat ik de marine vrij ken als ik me te pakken krijg. Dat ze meneer erop hing zelf. Ik denk dat ze daar geen bezwier zien, nou volgens. Nou, kom op, Marja. Kleer mij om de marine te ontvangen. Toch of je hem tiger blieft binnen dat de marine er eindelijk is. En Helly had een kapitein aan boord. Alle hands on dek. Lip neer merken. En wees ree voor de dingen die er komende wij zijn. Ik ken dit net Tastien. Maar we doen dit voor jou. Doods. De marine komt aan boord, hoera man, hup hoezee, wij klinkt voor de dag.
majesteit. Had u stuurt wij vaaien de zeeschijn. Wij jaaien op piraten, je mens had u dus geen. Wij filtje aan de lessen van de dochters wie net zeer. Wij filtje aan u alle nacht mijn muskets het geweer. Hoera man, hup hoezee, Wilhelmine komt aan boord. Hoera man, hup hoezee, wij beven het dapper soort. Hoera man, hup hoezee, wij beven het dapper soort. Hoera man, hup hoezee, wij beven het dapper soort. Voor op het schip zitten, jongen. Dat is veilig. Admiraal van der Meer. Kapitein Bok. Welkom aan boord. Tiger dank dat je komt binnen. En we zijn ook zo blij dat Tammersoen weer omgekomen is. Jawes. Hij heeft geluk dat er juist geweest is op het correcte tijdstip was ik hoor. Maar kapitein Bok. Binnen jou. En jouw bemanning wel in het water? Ja, vanzelfs. Maar dan laat je een piratenschip aan bakboord zien van jouw schip. Bakboord zien van uw schip? Dat is rust, kapitein. Oh ja, maar... Ze binnen voortdom. Ja, correct. En jou hadden ingevangen genomen, zeg ik wel? Oh, die. Dat is een wief. Die had een kraag verkleid als een man. Een wief? Maar wel een piratenwief. Een piratenwief met jou. Een piraat met jou met een vrouw. Hark je me net naar haar kapitein. Ze een beetje te lang in de zinnen zitten. Correct. Ze is een beetje gek. Zo. Nou, in elk geval, zullen mijn man en ik het schip terugzieken. Het schip terugzieken? Jawes. Om een das wie net neder gaat, admiraal. Je zal onder niks neer bijzonders vinden. Leeuw me op Niebert. Dan zul je er een bezweertje ha dat ik wat man onder een stuur. Ik ben ervan op behecht, hè, kapitein, dat mevrouw Lodewijks aan boord is. En ik wil haar graag even gestuurd. Mevrouw Lodewijks? Ja, mevrouw Lodewijks. Jou moet de leider van deze vloot wezen. Ik ben mevrouw Lodewijks. Jo, ben mevrouw Lodewijks. Marine, geeft 8. Plaats rust. Mevrouw Lodewijks, wat joggen jou er oors uit? Hebben wij elkaar eerder moeten? Ja, vis! Ben je afval? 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 Nou, wat attent dat je dat zeggen. Ik eis je van jou dat jou maar jouw vloot efter dat piratenschip omgaan en vieze, dikke, onkreeze kapitein Bree gevangen nemen. Er is hier wat vreemds aan de hand. Ik wil net leeuwen dat dit mevrouw Lodewijks is. Ik wil bewijs dat dit mevrouw Lodewijks is. Dit is Samuel. Ik wil hem haast vergeten. Waar is Samuel? Admiraal van der Meer. Meneer Samuel. Wat een eer om weer eens met jou in de kunde te komen. Ja, nog van hetzelfde, meneer Lodewijks. Meneer Lodewijks, jouw omkaart dus net verteld dat jou ik aan boord win. Zoals jou sjoggen, ik ben er dus wel. Ja, ik sjog het. Dus, ja. Jou willen bewijs? Mijn bemanning wil net leeuwen dat dit mevrouw Lodewijks is. Daar kennen jou gewist van wezen, mijn beste admiraal. Dat daar is mijn mooike. Mevrouw Lodewijks. Ik zie jou net zien spreken. Doch dat dan ik maar net. Nee, wist nee. Mijn omke zou een perforce net op prijs stellen. Nee. En maak jou verder verziekje om te aviseren en efter dat vervlokte piraatschip aan te gaan. Voordat het te let is. Oh, meneer Lodewijks, daar hoef je ook net erin te zitten.
Ik ben ervan overtuigd dat wij dat paardenschip al in handen hebben. Ja, maar deze piraten binnen gewikt. Ik steen erop dat jou het oorskip volgen en haar een help jou. Ja, wist, maar jouw kapitein zei dat ze net zoveel nog dan fjortjes in. Jou twijfel je om je wat? Nee. Admiraal? Nee, vanzelfs net, meneer Lorewijks. Nee. Als je ook denkt dat het beste is, dan zal ik voort met mijn bemanning het schip volgen. Dat denk ik maar, ja. Marine geeft echt. Hoofdcirkel aan links. Vooruit. In mars. Ik zal die vrouw meenemen. Nee! Ik bedoel... Ik zou graag zelfs het genoegen hebben om haar oer te dragen aan de autoriteit als we in de haven binnen. Boven dat, ik heb een lidse bemanning dat ik kan wel in broek om mijn dek te zwabberen. Maar Cecilio oerleest, Jan? Ik denk dat ik daar net bang voor hoef te wijzen. Oh, admiraal, ontneem je alsjeblieft net het genoegen om te zien dat ze hinget. Oh, maar dan kan ik mijn man wel even weer omroepen, want die kan dat daarvoor wel even regelen. Nee, betekent niet dat jou dat aan tijd had, want je orenskip had trouwend jouw help nodig. Nou goed dan. Maar ik kom weer om. Maar de kat van de piraat in de meest. Volle lok, admiraal van der Meer. Dank u wel, meneer Lorewijks. Het komt in de water. Samuel, Tiger dank was voor ons dienst. Graag dien. En denk hierom. Als de marine achter de wereld komt... Ik zoek ze, je wij nou. Daarom, ik zal de ouders gaan en... Hok verraden, Silsto Jaan. Ik ben nou de kapitein van dit schip. Dit is mijn schip, dat ik ben kapitein. Maar ik heb dit schip intre, dus dat maakt het mij nou de kapitein van dit schip. Zonder mijn help, wie dit schip nou in handen van de marine? Maar ik heb daar helemaal net om help vregen. Nou ja, doch zakt die hol. Ja, hier hebben we nog geen tijd voor. Dat doe je maar dat je verder op zee bent en dat we... De marine, ze komen weer om op bakboord. Nee, bakboord. Harden skip met rapper dan ik dacht. Het zal net slagje om te ontkomen. Daar binnen wij rij om te strijden. Wacht. Ik weet wat. Kom al hier bij mij. Ze komen langs zitten. Kleerharen voor het gevecht. Admiraal van der Meer. Heb je die piraten te pakken kregen? Nee, mijn orenskip. Had me weten laten dit schip te enteren. Kapitein Bok. Ha jo. Enig idee waarom? Ik denk... Hierom! Haha, kapitein Bok. Ik hield van mijn vermoedens. Dit spel had leuzen. Jo! En jou bij mannen. Zie je van straf worden. Heen is gelukkig. En jou meneer Lorewijks. Jo, hij jou onke eerst teleursteld. Ik ben helemaal West, die mijn onke mooi vregen aan had. En om eerlijk te wezen, wil ik dat ik net. Het tweede schip van de marine oppakt. Op deze kant.
admiraal van de meer. Ik zocht dat jou de piraten gevangen namen had. Goed werk, admiraal. Goed werk. Mevrouw Lodewijks? Ja, vanzelfs, idioot. Mevrouw Lodewijks? Ja, nou zorg ik het. Oh, Julia, gelukkig. Je hast weer een jurk aan nutsen en bist weer normaal. Ik ben nog altijd piraat. Die onkel zal het wel met je praten, jonge dame. En Samuel, waar is die jurk? Moike, ik ben een man. Amalia look ik in jurk gewoon. Je me onkel zal maar je me praten over deze situatie. Hoe kon je hem tasten wat deze piraten alle gedaan aan mij is? Oh! Wat walgelijk! Al die piraten in mijn jurken! Piraten? In jurken? Ja, die wieven binnen de piraten. Piraten in jurken? Piraten wieven? No! Maar wij zullen de marine nooit vaartbloeien. Oh, dat denk ik wel. Het zal wel wat tijd nodig hebben voordat de marine de scheer verholpen had. De grunde mens lijkt plat. Goed hier, Volkert. Oh, Volkert, jongen. Wat moest ik zonder die? Je raadt bij, kapitein. Nou, hast gelijk. Hij is de zeilen. Hij is de zeilen! Kleermeidje moest achtergaan! Kleermeidje moest achtergaan! Hey, doe daar! Loek de fokstrak! Hey, doe daar! Loek de fokstrak! Zet koers naar het zuiden! Ligt het erop dat het kind 12 tijd zat. Goed gedaan.